Hier weg. Win je de hond kwijt? Ja, die nou kwijt. Ik wist wel wat er hier weer, maar dan weer ik hem kwijt. Ik kan not rijden. Nou, en dan je weer hier onthekkelen en dan zitten er allerlei beestjes in de sleer. En dan jonge eendjes vooral, dan moet je draaien achter ons stoten. Ook al maar een vizier hadden, dan komt er op les wel. Dat ben jachthonden, die mag draaien in het veld omstoten, dat ken het, maar ja, je ontsnappen me wel eens daar. Of ontsnappen, maar dat is mijn eigen schuld, dan mag het beter passen. Maar... Kom maar, Vleem. Kom maar. Ho. Vleem, kom eens. Dit is Flame. Dit is dus Vleem, ja. Kom maar zitten. Kom maar zitten. Goed zo. Nou, dat is wel warm weer. Hé? Wat voor je wist er wel even op het west? Doet u dat vaker? Nee, ik lees altijd hier uit op fietspaard. Weet je wel, ik ben je daar en dan let ik uit op fietspaard. Hier een keer dit uit, hoor een keer dat uit. En dan, ik weet al waarom rijden, maar ja, dan, ik ga voor jou hoor. En dan ben ze bij me, maar dan... Ja, Je let half jou tegelijk uit? Ja. Ja, ik had er wel last bij de fiets, ik had er ver bij de fiets, maar kijk hoe het uitkomt. Maar in principe had ik ze maar last, want dan kan ik mooi aan de kant zetten. Dan kan je een behoefte doen in de berm. Ja, en ik haal een schepje mij op de fiets, als het op fietspaard zelf doe, dan wip ik het even aan de kant. Want ik wil net dat een oorles van had. Nou, en ik weer niet eens op een waarom reizen en dan ben je op een gegeven moment, dan verneemt iedereen wat. En dan, nou, je weer bij me, want dan hoor ik bij de wei ik ho. En dan shock uit en dan jouw ze het commando toe maar, want dan moet ze naar 50 meter het hemel brengen. En ik zie om en ik erop en twee messen en de ene die zei ik op een gegeven moment en die kwamen, de jonge hoen. Ja, deze wie al waarschijnlijk, er was hoofdvleen, die had er wat jonger. Hey, als ze dan hier voort binnen, dan moet je draaien, maar dat verbindt jachthonden. De boeren die hebben uiteindelijk komen ze wel bij, hè? Ja, maar de boeren zullen net 15. Nee, daarom ook dat ik net. Maar ja, goed, het gaat wel eens een keer mis. Ja. Nou maar weer op naar huis. En ook gewoon op naar huis. Ja. Ik ga een bakje koffie heel warm staan laten, dat ik zei, ik moet eerst maar ophalen. Ja.